Ja! Absoluut probleem, ja? Ja, maar pak. En dan zoals doe mee, ja, die kan Ja, ja, Frank is hem. Nog één ding afspreken. We mogen nu niet achter. Ja, ik ga hier beslissen. Als je hier staat. Wordt de bal aan. Wat doen we? Stop. Stop liever. Nee, laat hem maar. Hey! Yep. Hey. Oh, zo laat voor jou op. Nee. We hebben wel een vlot echt nooit opgeslagen met ja, zeker. Ja, zoals Ja, maar als dat het met het is, dan geeft dat niks. En we hebben weinig bom in de boel. Allemaal auto weg, dan tegen auto gaan. Een vogel opgeschoten. Welche Leute hat meine Brille? Hoppa! Rechtswals. Ja, hey jongens, gaan we af en maken. Ja, maar is dat ook met water? Nee, ik heb het niet. Jimmy, wat ga je als aan? Schneller seid. So, ein steigt da locker raus.
dat ze gewoon maar losgaat. Ja, het is eigenlijk bijna zo. Ja, even koppelen. What is it say? Ja, hier of zo? Ja, hier. Kom hier was het dan? Ik heb ook iets van, maar helemaal niks gehoord. Ja, Ik heb wel warme voeten. ja, dat zie je niet van het begin. Iets kan zijn, want anders zeggen jullie dat. Nee! Hoe? Nee! Ja, Pascal. Ja, komt maar iemand. Denk je? Ja, zet je. Mij moet één die Ivo met op de bank gaan zetten. Ja, hoor. Ja, maar ga jij bij Ivo? Het doorschrijven hier. Eigenlijk niet. Maar dat hebben ze niet gezegd. Nee, we hebben dat niet, we hebben niet ons plot daarop gemaakt. Ah, bedankt. Ja, jongens, kom voor ons. Dan gewoon gewoon joggen. Goed uitkast. Kom maar met ons. Gewoon kinderen eerst. Ja, maar alleen als de boord aan het Hey, man over. Het kunnen allemaal binnenbanden. Moet de band met gewoon onder water zonder verder? Ja! Ja? Hey! Ja. Ja, dat is de meet, hè? Dan moet het maar. Ik denk het gewoon zelf. Ja, lekker niet zo. Nou, we gaan een nieuw engagement doen. Een beetje van de Ja, die is hè. Oh,
zoals het nooit 6 maanden zo. Kan zo zetten. Dat is een treintje zo, weet je wel. Ja, Anke, ik ben nog hier. Au, kom. Met zijn rug naar mij. Kom even. Mogen we geen paddelen of zo? Moet nog in het bier, jongen. Hey. Moet nog in het bier. Oh, echt serieus? Ja, hier weet hierop zo. Hang die om hier. Oh, dat is het bovenop. Ja, oh, doe maar. Ja. Doe je nog iets aan? Hoes! Wauw, wie duwt mij? Mensen, we zien hoe dat het wat beter is dan zo'n wat jij jongen. Ah, die Dat gaat is zich gewoon ook op de al. boom door ons heen. Doe met de voeten, doe tegen de steen als het verwacht. Draai dat ding om. Raoul, stap uit de hoeden en tel ze hem keer op en dan loopt ze. Tom jong. Best wel. Joh, Wat? beetje Kijk, gondelen. kijk, ik vind je diepte zo uit. Ja, nee, dat is wel het Ja, dat zie ik het van die. Zoals moest hem weer optellen als hij Als je daar nu ook gewoon even afstappen, hè. Laat de foto even de tong op. Ja. Ja, dat zit het. Ah, dat is al beter als na. Zet is nog vast. Maar ik zit hier redelijk comfortabel. En we zetten er vast. Ja, hè. We hebben het dat degelijk gemaakt. Dat wil ik van. Zoals loopt je door de hele route met? Jo, Ja, Geert. mijn voeten dit. Je bent wel een goed man. Dat ben ik nog lang niet toe volgens mij. Hey Frank, tot zover dit natenverslag van Alain. En tot de volgende keer maar weer, want met dit weer regent het geer. Bye! Hoeveel groep heb je nou? 2? Hoeveel groep? Iedereen zit.
biking. With Joe Spivey, he developed for Precies. Yes! Eindelijk! En dan precies redden. Voorbij je. Behalve bij Ook nog meer dan zijn geld. Dropping. En stomse. Mag ik de frietsaus? Nee, de frietsaus, niet de mayonaise.